We zijn begonnen met de 6e ABFP-test, de laatste beoordeling. We gaan jullie even meenemen. We hebben eerst gekeken naar nummer 9, sympathiek paard. Zit dat verschil met, of het paard heeft wat moeite met de stap. Hè? Een stap heel vaak links voor korter. Het wordt dan, hij zet het linker voorbeen en het achterbeen ook allemaal net wat te snel weg. Het wil dan wat lateraal worden en dat is zowel onder het zadel als aangespannen in het geval. Verder laat het paard een mooie draf zien, veel houding in balans. Onder het zadel galoppeert hij ook met veel rust en veel balans. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Onder het zadel stappen een 5, draf een 7,5, galop een 7, lichaamshouding balans een 7, souplesse 7, schakel een 7 en wils 7,5. Geeft een totaalscore van 74,5. Aangespannen een 5 voor het stappen, een draf een 7, lichaamshouding balans een 7, souplesse 6,5, schakelen een 7, impuls een 7, geeft een totaalscore van 72 punten. Aanleg als tuigpaard een 6. Dan gaan we door met nummer 20. De punten erbij. Het is ook een paard wat met veel houding binnenkomt. Een fijne draf met heel veel souplesse. Onder de zadel stapt hij goed, overtuigend. En dan laat hij zien dat hij dat aangespannen, dat hij daar wat meer moeite mee heeft. Wordt dan ook wat trager in het achterbeen. Het is in de galop, blijft hij mooi opwaarts. Het voorbeen komt er mooi uit, het achterbeen treedt goed onder. In de galop zal het voorbeen nog iets mooier kunnen uitleggen. Ik wil nog een punt van kritiek hebben. Wij hebben dan de volgende cijfers gegeven. Onder het zadel een 7,5 voor de stap, een 7,5 voor de draf, galop een 7, lichaamshouding en balans een 7, souplesse een 7, schakel een 7, impuls een 7,5, geeft een totaalscore van 79,5. Aangespannen een 6,5 voor de stap, een 7,5 voor de draf, een 7 voor lichaamshouding en balans, een 7 voor de souplesse, 7 voor het schakelen, 7 voor de impuls. Totaalscore van 77 punten en tuigaanleg een 6,5. Dan gaan wij zo direct verder met nummer 11 en nummer 22.
hebben gekeken naar nummer 11. Een paard wat heel groot verschil laat zien tussen aangespannen en onder het zadel. Aangespannen kunnen we gewoon zeggen, dat kost hem allemaal heel veel moeite. Bij de stap ook erg kwetsbaar, had hij echt moeite om tak te houden en werd vaak linksachter stapte die kort lang. En de draf miste hij daar ook de kracht. Terwijl dat we hem onder het zadel zien, dan zien we hem gewoon heel mooi in balans, heel correct stappen. Hij loopt met souplesse. En gewoon, blijft gewoon constant gewoon mooi in balans, mooi opwaarts. En draaft lichtvoetig, galoppeert gemakkelijk. Dus die cijfers die zijn totaal verschillend. Dan begin ik maar even met het aangespannen. De stap kreeg hij daar een 5. De draf een 6. Lichaamshouding en balans een 6. Souplesse een 6. Schakelen een 6. Impuls een 6 geeft een totaalscore van 64. En aanleg als stuigpaard had hij totaal niet. Kreeg dus een 4,5. Aangespannen, heel ander verhaal. Stap 6,5. Draf een 7. Galop een 7. Lichaamshouding en balans een 7,5. Souplesse een 7. Schakelen een 6,5. Impuls een 7,5 geeft een totaalscore van 77 punten. Dan gaan we naar paard nummer 22. Ik zal ook eens de namen erbij noemen. Regina van de Buttermeer. Een paard wat in de stap zuiver stapt onder het zadel. Aangespannen had hij daar wel meer moeite mee. Een paard wat sympathiek is, laat zich netjes trainen. Kan aangespannen in de draf een heel hoog bewegingsritme. Was onder het zadel werd dat iets beter. En ook de galop, dat zien we, dat blijft gewoon nog wat loperig en heeft hij moeite om op het achterbeen te komen. Wij hebben dan ook de volgende cijfers gegeven. Onder het zadel een 6 voor de stap, een 6,5 voor de draf, een 6 voor de galop. Lichaamshouding en balans een 6,5. Souplesse een 6, schakelen een 6, impuls een 6,5, totaalscore 68,5. Aangespannen een 5,5 voor de stap, een 6 voor de draf, een 6 voor lichaamshouding en balans, een 6 voor souplesse, een 5,5 voor het schakelen, een 6 voor de impuls, geeft 64,5 en voor het tuigen een 5. Totaal score 64,5 is er aangespannen. Wij gaan verder met de volgende paarden, nummer 8 en nummer 16.
Wij hebben gekeken naar nummer 8, Queen van Visser. Sympathiek paard wat zich goed laat bewerken. De stap die is correct, mist wat souplesse, blijft wat afgepast stappen. En de draf maakt het paard onder het zadel veel houding, mooie ruimte. Het achterbeen mag dan nog wel iets meer aansluiten. We zien wel dat hij aangespannen daar iets meer moeite mee heeft en gaat hij iets meer voorover lopen. De galop is netjes in balans en voldoende draagvermogen. Maar het paard moet in zijn geheel nog iets sterker worden in het achterbeen. Maar wat het paard onder het zadel laat zien is dat hij gewoon heel goede reflexen geeft op de hulp van de ruiter. Het is een paard wat heel goed trainbaar is. Wij zijn tot de volgende cijfers gekomen. Voor, onder het zadel voor de stappen een 6, draf een 7,5, galop een 7,5, lichaamshouding en balans een 7,5, souplesse een 7, schakelen een 7, impuls een 7, geeft een totaalscore van 78 punten. Aangespannen kostte iets meer moeite, stappen een 6, draf een 7, lichaamshouding en balans een 7, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7, geeft een totaalscore van 73,5. Tuigaanleg een 6. Dan hebben we ook gekeken naar nummer 16, Romy SE. Een paard met een mooi voorkomen, een sterk paard, weet overtuigen in de bewegingen. Paard met veel souplesse, veel ruimte, veel kracht. En dat laat hij zowel onder het zadel als aangespannen zien. Wij hebben de volgende cijfers gegeven voor de stap. Onder het zadel een 7,5, draf een 8,5. Galop bleef hij iets te hoog ritme galopperen, bleef wel goed opwaarts, maar de galop werd dan nog een 6,5. Lichaamshouding en balans een 7,5, souplesse een 7,5, schakel een 7,5, impuls een 8, geeft een totaalscore van 82 punten. Aangespannen voor de stap een 7,5, draf een 8,5, lichaamshouding en balans een 7,5, souplesse 7,5, schakelen 7,5, impuls een 8, geeft een totaalscore van 85,5 en als tuigaanleg kreeg hij een 7. Dan gaan we verder met de volgende paarden, nummer 6 en nummer 15.
Wij hebben gekeken naar nummer 6, Renske van Berkeley. Goed paard, sterk achterbeen. En blijft ook altijd opwaarts lopen. Het paard maakt veel houding. Loopt met veel expressie. En dat laat hij dan ook gewoon heel duidelijk zien. Aangespannen kwam hij daar nog iets beter mee uit de verf dan onder het zadel. Want onder het zadel zagen we toch wel dat hij met name in de galop en dan vooral de linkergalop erg veel moeite had. Maar stap is gewoon heel goed, overtuigend, met veel souplesse. En in de draf, ja, heel mooi sterk achterbeen, wat iedere keer heel goed aansluit. Ja, in de rechtergalop dan wordt hij wat hectisch. En het linkergalop kost hem gewoon erg veel moeite. Wij hebben de volgende cijfers gegeven voor Renske. Onder het zadel, stap 7,5, draf 7,5, galop 6, lichaamshouding en balans een 7, souplesse een 7, schakelen een 7, impuls een 7, geeft een totaalscore van 77 punten. Aangespannen behaalde Renske een 7,5 voor de stap, een 8 voor de draf, een 7,5 voor lichaamshouding en balans, een 7,5 voor de souplesse, een 8 voor het schakelen, een 8 voor de impuls, geeft een totaalscore van 85 punten. Ook voor het tuigen laat deze merrie gewoon een hele mooie techniek zien, geeft dan ook een 7,5 voor tuigaanleg. Dan gaan we door met nummer 16. Nummer 15, excuses. De stap is correct, heeft souplesse, zal nog wat meer overstap mogen laten zien. De draf, aangespannen, bleef wat traag in het achterbeen en had nog wat moeite met de kracht om de wagen te trekken. In de draf, onder het zadel zagen we ook nog dat het wat zoekende is naar het balans en het achterbeen wat meer moet aansluiten. En de galop blijft wel opwaarts, heel veel ruimte, maar ook daarin nog te veel zoekende naar een correcte balans. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Onder het zadel een 6,5 voor de stap, een 6,5 voor de draf, een 6,5 voor de galop. Lichaamshouding en balans een 6, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7, geeft een totaalscore van 71 punten. Aangespannen, stap een 7, draf een 6,5, lichaamshouding en balans een 6,5, souplesse een 6, schakelen een 6, impuls een 6, geeft een totaalscore van 70 punten. Aanleg als tuigpaard was ook zeer beperkt, krijgt daarvoor dan ook een 5. Wij gaan verder met nummer 7.
Zwanneblom van de Lux. Ja, een paard dat met veel overtuiging binnenkomt. Veel machtsvertoon, veel houding, sterk achterbeen, heel veel techniek in de benen. En ja, aangespannen blijft ook heel constant mooi opwaarts. En ja, we hebben ook gezien, hij heeft gewoon veel aanleg als tuigpaard. En waar we wel willen bemerken, de stap is aangespannen. Iets moeilijker, de stap echt goed zuiver. Wordt soms iets traag in het achterbeen. Ik ben eigenlijk, nu dat jij langer stapt, dat die stap dan ook nog wel wat beter wordt. Maar kijk, dat aandraven, dat ligt er dan heel dichtbij. En daardoor hou je soms in de stap een klein beetje spanning zo aangespannen, dat hij zo'n dansende stap vasthoudt. Maar verder een hele goede vertoning. Onder het zadel, ja, ook veel achterbeen, sterk achterbeen, veel houding. Een actieve stap. Daar ook wat hij gewoon in de stap aangespannen was, hij gewoon even beter. Dat hij net wat losgelaten en met wat meer souplesse bleef stappen. En de galop krachtig opwaarts. Nog wel iets hoog tempo. En in de galop kon hij ook het voorbeen nog net iets mooier uitleggen. En dat kan hij in de draf aangespannen ook als we heel kritisch zijn. Wij hebben de volgende cijfers gegeven voor deze merrie. Onder het zadel, stap een 8, draf een 8, galop een 6,5, lichaamshouding en balans een 7, souplesse 7, schakelen een 7, impuls 7,5, totaalscore van 80 punten. Aangespannen de stap een 7, draf 7,5, houding en balans een 8, souplesse 7,5, schakelen een 8 van het was met name als je vanuit de stap aandraagt. Wat voor reflectie dat hij dan meteen geeft en direct aanstaat. Zeer opvallend voor een 3-jarig paard. Impuls een 7,5 geeft een totaalscore van 83 punten. Aanleg als tuigpaard hebben wij een 8 gegeven. Wij gaan door met nummer 18.
Wij hebben gekeken naar nummer 18, Pascal uit de Westereen. Beetje moeilijk aan sportpaard. Hè? Een paard is gewoon wat beperkt in de voorhand. Hè? Is ook iets te veel voor ogen gebouwd. Maar dat maakt ook dat hij een beetje beperkt is in zijn laten en doen. Hè? Het paard laat zich wel heel fijn bewerken. Hij heeft gewoon een top karakter als je dit zo ziet. Dus wat dat betreft een heel fijn paard. Maar verder een beetje moeilijk te punten. En de draf, hij maakt wel houding, maar hij houdt een hoog bewegingsritme, wordt dat hectisch in het voorbeen. Hè, en in het galopperen ook, dan blijft hij wat hoog in het kruis. Hij valt net iets te veel voorover. Hij heeft wel een heel vaste ritme in de galop. Maar de techniek van achterhand onderbrengen, wat meer gaan zitten, dat mist hij. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Onder het zadel, stap een 6, draf 6,5. Galop een 6,5, lichaamshouding in balans een 6, souplesse een 6, schakel een 6, impuls 6,5, geeft een totaalscore van 68,5. Aangespannen, stap een 6,5, draf een 6,5, lichaamshouding in balans een 6,5, souplesse 6,5, schakel een 6,5, impuls een 7, geeft een totaalscore van 72,5. Aanleg als stuifpaard is een 5,5. Wij gaan verder met groep 7, nummer 2 en nummer 12.
Wij hebben gekeken naar nummer 2, Simke van Kempe. Oh, dat vind ik wel echt leuk. Fijn paard. Stap correct, actief. Moet in die stap wel rust bewaren. Hè. Zou ook wat meer overstap, wat meer souplesse daarin nog mogen laten zien. In de draf zien we veel houding, veel ruimte, lichtvoetig, veel souplesse. Hè. En dan wat op zich gewoon waar de merrie nog wat moeite mee heeft in de draf aangespannen om dan ook een schakeling naar voren te kunnen maken om wat extra te gaan draven. Want dat zien we ook zo'n beetje in het tuigen terug. Dan verliest ze juist die gedragenheid en gaat ze iets vooroverlopen. Maar de gewone draven onder het zadel en de arbeidsdraven aangespannen zijn wel zeer tevreden over. En de galop is krachtig, veel ruimte en blijft ook goed opwaarts. Wij hebben de volgende cijfers gegeven voor deze merrie. Een 6 voor de stap, een 8 voor de draf, een 7,5 voor de galop, een 7,5 voor lichaamshouding balans, een 7 voor de souplesse, een 7 voor het schakelen, een 7,5 op de impuls, geeft een totaalscore van 79,5 punten. Aangespannen krijgt deze merrie stap een 6, draf 7,5, souplesse 7,5, lichaamshouding balans 7, lichaamshouding balans 7,5, souplesse 7, schakelen een 7, impuls 7,5, geeft een totaalscore van 78 punten, aanleg als stuitpaard een 5. Dan nummer 12. Ook een merrie met die veel houding weet te maken. De stap is overtuigend. Onder het zadel kon ze nog meer overtuigen dan ze net aangespannen. Was dan aangespannen dat er iets wat spanning in bleef zitten. Net niet helemaal losliet. Maar onder het zadel deed ze dat echt goed. Met veel ruimte, veel souplesse. In de draf heeft de merrie veel techniek in de benen. En blijft iets snel in de beweging. We zullen daar nog iets meer rust, nog iets meer draagkracht willen zien. De galop heeft veel ruimte, blijft goed opwaarts. En ook voor het tuigen, goede techniek in de benen, blijft goed opwaarts. Maar zal nog meer draagkracht moeten ontwikkelen. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Onder het zadel een 8 voor de stap, een 7 voor de draf. Een 6,5 voor de galop, een 6,5 voor lichaamshouding en balans, een 7 voor de souplesse, een 7 voor het schakelen, een 7,5 voor de impuls, geeft een totaalscore van 77,5. Aangespannen 7 stap, 7 draf, 7 lichaamshouding, balans, 7 souplesse, schakelen, 7 impuls en 7, geeft een totaalscore 77 punten. Aanleg als tuigpaard 6,5. Dan gaan wij door met groep nummer 8, nummer 17 en nummer 19.
Wij hebben gekeken naar nummer 17, Brokske van Melman. Een mooi type paard. Hè? Heel lichtvoetig in de beweging. Echt een chique merrie. Het is in de stap weer zuiver. Hè? We willen graag nog iets meer ruimte zien. De draf. Ook daarin iets meer draagkracht, iets meer souplesse, maar wel opvallend dat de merrie gewoon heel mooi vanuit de schouder echt de schoudervrijheid laat zien. De galop die blijft iets strak, we zullen die bloksprong iets meer willen rollen en blijft wat hoog in kruis. En heeft dan ook een beetje een hoog tempo nodig, blijft wat gehaast om te kunnen galopperen. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Voor de stap onder het zadel een 6,5, draf een 6,5, galop een 6,5, lichaamshouding, balans 6,5, souplesse 6,5, schakel een 6,5, impuls een 7, geeft een totaalscore van 72 punten. Aangespannen, stap een 6,5, draf een 6, lichaamshouding en balans 6,5, souplesse een 6, schakelen een 6,5, impuls een 6,5, geeft een totaalscore van 69,5. Aanleg en stuigpaard is een 5. Dan hebben we nummer 17, nummer 19. Oh, we zagen gewoon een paard die veel kracht en power uitstraalt. Het is een paard wat eigenlijk groeiende is in de test. En nu ook waar we vandaag onder het zadel zijn, van als een paard nog iets meer tijd zal hebben, dan kan hij echt nog wel hogere cijfers lopen. Het paard ontwikkelt zich positief, maar heeft gewoon zo nog wel moeite met balans, zowel in de draf als in de galop. En heeft voor het galopperen nog echt een hoog tempo nodig om daar constant in te blijven, in de opwaartse houding te houden. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Voor de stap onder het zadel een 6, draf een 7, galop een 6,5, lichaamshouding balans 6,5, souplesse een 7, schakelen een 7, impuls een 7, geeft een totaalscore van 73 punten. Aangespannen een 6,5 voor de stap, een 7 voor de draf, een 6,5 voor lichaamshouding en balans, een 6,5 voor de souplesse, 6,5 voor het schakelen, een 7 op de impuls geeft ook 73 punten. Aanleg als stuigpaard is een 6. Dan gaan wij door met nummer 3 en 5. Oh, ik zeg ja, nummer 5 zit ik gestopt. Dus nummer 3 en nummer 5.
hebben gekeken naar nummer 3. Summer van stal Vrolijk. Fijne merrie. Eigenlijk gewoon heel constant in de houding. Veel techniek in de benen. Waar we wel bemerken is dat hij het draf en in de galop het voorbeen mooier moet uitleggen. Hè? Want in dan blijft hij een beetje te veel gewoon in de knie hangen. En dan zullen we graag gewoon zien dat het onderbeen nog wat mooier wordt uitgelegd. De stap die is actief, overtuigend. Het achterbeen verdrijft heel overtuigend het voorbeen. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. 7 voor de stap, 7,5 voor de draf, 6,5 op de galop. 7 voor lichaamshouding, balans, souplesse een 7, schakelen een 7. Impuls een 7 geeft een totaalscore van 77 punten. Aangespannen een 7 voor de stap, een 7 voor de draf, een 7 voor houding, balans, 7 voor souplesse, een 7 voor het schakelen en een 7 op de impuls geeft 77 punten. Aanleg als tuigpaard een 7. Wel techniek, maar blijft wat te gehaast in tempo. Ja, 6. Tuigpaard 6. Ja. Dan gaan wij door met nummer 5. Een chique merrie. Stap zuiver. Het achterbeen gaat het onder het zadel iets gemakkelijker als aangespannen. Onder het zadel kwam het achterbeen goed door, mooi onder de massa. En we zien toch dat het trekken wat meer moeite kost en het achterbeen dan wat beperkt blijft. De draf, merrie heeft wel triddende benen, geeft ook snelle reflexen, maar wordt dan mist dan gewoon net een stukje souplesse erin. En wat wel bij deze merrie geval is, het is gewoon wel een fijn trainbaar paard. En de galop, dan blijft de merrie iets te veel neerwaarts. En dan moet het achterbeen ook nog net even sterker onderkomen. En dat we de opwaartse houding krijgen. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Voor de stap onder het zadel een 7, draf een 6,5, galop een 6, lichaamshouding en balans een 6,5, souplesse een 6,5, schakelen een 6,5 en puls een 7. Geeft een totaalscore van 72 punten. Aangespannen, stap een 6, draf een 6,5, lichaamshouding en balans een 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7, geeft een totaalscore van 71,5. Aanleg als tuigpaard een 5, van ook hierin blijft zij te veel neerwaarts. Dan gaan wij door met nummer 13.
gekeken naar nummer 13. Pien van de Herenbrink. Paard wat zich heel netjes laat trainen ook. Hè. Mary mocht zelf wel een beetje meer inzet tonen, maar we zien wel dat de ruiter moet er wel aan werken om alles gedaan te krijgen. Dat heeft natuurlijk ook te maken met een stukje kracht wat er nog ontbreekt bij deze Mary. Dat kost hier en daar nog wel wat moeite. We zien aangespannen dat de stap kwetsbaar is. Heeft hij echt soms moeite om goed het ritme te houden. In de stap zullen we ook graag dat achterbeen net wat actiever willen zien. Aangespannen blijft de merrie te veel neerwaarts. En onder het zadel krijgen we daar toch al, zien we daar wel een positieve ontwikkeling in. Dat de merrie meer houding gaat maken. De galop, ja, heeft nog wat hoog tempo nodig. En dat achterbeen willen we graag meer onder de massa zien springen. Hè. Er moet gewoon nog meer galopsprong worden ontwikkeld, maar dat heeft alles ook met kracht te maken en dat het achterbeen meer moet gaan aansluiten. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Onder het zadel stap een 6, draf een 6,5, galop een 6, lichaamshouding balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 6,5 geeft een totaalscore van 69 punten. Aangespannen stap een 5,5, draf een 6, souplesse een 6, schakelen 6, impuls 6,5 geeft een totaalscore van 66 punten. Tuigenaanleg een 5, ontbreekt nog een stukje kracht en gaat de merrie te veel vooroverlopen. Dan gaan we verder met de ene laatste groep, nummer 1 en nummer 4.
Wij hebben gekeken naar nummer 1, Red van Jens. Actief paard, sterk achterbeen, stap is zuiver, heeft het aangespannen iets moeilijker met het stappen dan onder het zadel. De draf daarentegen doet hij aangespannen weer net iets mooier als onder het zadel. Dus de draf heeft veel ruimte, veel souplesse en weet ook mooi opwaarts te blijven. De galop heeft veel ruimte en kracht en springt achterbeen goed onder. Het paard blijft ook mooi bergopwaarts. Het tuigen, dat ging iets moeizamer. Dan zagen we ook dat de merrie te veel naar de voorhand toe loopt. Wij hebben dan de volgende cijfers gegeven. Onder het zadel, stap een 6,5, draf een 7, galop 7,5, lichaamshouding en balans 7,5, souplesse 7,5, schakelen een 7, impuls een 7,5, geeft een totaalscore van 79 punten. Aangespannen, stap een 6, draf een 7,5, lichaamshouding, balans een 7, souplesse een 7,5, schakelen een 7, impuls een 7,5, geeft een totaalscore van 78. Dan gaan we door naar nummer 4. Tuigen, heb ik dat gezegd? Een 5,5. Dan gaan we door naar nummer 4. Een merrie die goed kan stappen onder het zadel. Wij vonden het aangespannen echt dat ze het er echt zwaar mee had. Dan zag er moeizaam uit. De draf die heeft veel tred in het achterbeen, geeft ook snelle reflexen, maar wordt daarbij wel wat hectisch in het voorbeen. En de galop, dat heeft nog een hoog tempo nodig om te kunnen blijven galopperen. En willen we daar ook in de galop dat de merrie meer opwaarts blijft. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Een 7 voor de stap, een 6,5 voor de draf, een 6,5 voor de galop, 6,5 voor lichaamshouding en balans, souplesse een 7, schakel een 7, impuls een 7, geeft een totaalscore van 74 punten. Aangespannen, stappen een 6, draf een 7, lichaamshouding, balans een 7, souplesse 7, schakel een 7, impuls een 7, totaalscore van 75 punten. Aanleg als tuigpaard een 7, van in het tuigen vonden we toch dat het voorbeen er mooier uitkomt, geeft meer ruimte dan onder het zadel of in de gewone draf aangespannen. Wij gaan door met onze laatste groep, nummer 10 en nummer 23.
Wij hebben de laatste groep beoordeeld. Renze van Helpen, nummer 10. Een heel sympathiek paard. Laat zich ook fijn bewerken. Wat mist het paard? Het mist een stukje souplesse, mist nog een stukje aansluiting in het achterbeen. Hè. We zullen willen dat het achterbeen zo ook in de draf en in de galop net wat meer ondertreedt. De stap die is zuiver, die is actief. In de draf maakt het paard ook veel houding. En de galop, dat heeft nog een wat hoog tempo. En ook daar heeft het achterbeen nog wat moeite om door te komen. Maar we zien wel gewoon de hele verrichting dat het paard eigenlijk, ondanks dat er nog wat kracht mist, wel heel mooi in balans door de oefeningen heen loopt. Wij hebben dan de volgende cijfers. Onder het zadel een 7 voor de stap, een 6,5 voor de draf, een 6,5 voor de galop, een 7 voor lichaamshouding balans, een 6,5 voor de souplesse, 6,5 voor het schakelen en een 7 op de impuls. Geeft een totaalscore van 74 punten. Aangespannen een 7 voor de stap, een 6,5 voor de draf, een 7 voor lichaamshouding in balans, een 6,5 voor de souplesse, een 6,5 voor het schakelen en een 7,5 op de impuls geeft een totaalscore van 75 punten. Tuigaanleg, ontbreekt nog de kracht, heeft dan daar ook een 5 voor gekregen. Dan gaan we door naar de laatste. En dan zeggen ze het is les best. Dat was deze verrichting ook zo. Een heel goed paard, sterk paard, wat zich goed weet te presenteren. De stap is zuiver, stapt overtuigend, met veel ruimte. Zal nog iets meer rek in het lichaam mogen laten zien voor een nog hoger cijfer. En de draf die heeft veel houding. Het paard weet zich goed te presenteren, heeft kracht, afdruk, souplesse. En de kracht vertoont hij ook in de galop, met een goede opwaartse houding. Dus waar we wel graag zo willen zien dat hij zich in de galop nog wat losgelatener in de rug laat. Of door de galop heen komt. Net iets losgelatener, dat de galopsprong nog wat mooier blijft te rollen. En dan aangespannen, was hij een tikkeltje flitsender, pakte de overhangen net even iets scherper aan als onder het zadel. Maar we kunnen wel vertellen dat het gewoon goede prestaties waren. Cijfers, aangespannen. Nee, ik begin onder het zadel. Stap, 7,5. Draf, een 8. Galop, een 8. Lichaamshouding en balans, een 8. Souplesse, een 8. Schakelen, een 7,5. Impuls, een 7,5. Geeft een totaalscore van 86 punten. Aangespannen, stap, een 7,5. Draf, een 8,5. Lichaamshouding, balans een 8, souplesse een 8, schakelen een 8, impuls een 8, een totaalscore van 88 punten. Aanleg aan tuigpaard had het paard dus ook absoluut, kreeg dus daarvoor ook een 8. Met deze beëindigen we de 6e test. Wij willen de ruiters en de menners, het stalmanagement en het heel team van de WB-stevels bedanken voor alle goede werkzaamheden die weer zijn verricht. En dan start vanaf volgende week de tussenbeoordeling van de laatste test, test 7, en die zal eindigen op 19 december. Dus ik zeg tot de volgende keer.